In deze podcast komen thema's voorbij die te maken hebben met onder andere depressie en suïcidale gedachten. Heb je hulp nodig? Twijfel niet. Bel 0800 0113 of kijk op 113.nl. Praten helpt. Mijn gast van vandaag is een heerlijke 28-jarige Rotterdammer. Hij noemt zichzelf de genderbrutale boef van Rotterdam. Vind ik al leuk. Met humor en compassie snijdt hij in dienstwerk verschillende onderwerpen aan rondom gender en seksualiteit. Ik ga het met hem over pride, over gender hebben, jezelf kunnen zijn en welke rol mannelijkheid speelt in onze moderne samenleving. Ik heb het natuurlijk over niemand minder dan Deen Groothuizen. En Deen, wat leuk om je eindelijk weer live te zien. Eindelijk. Want ik volg jou natuurlijk. Ja. Hè? En ik volg jouw leuke vrouw ook. Maar nu zien we elkaar live. Ja, helemaal goed. En ik zei het net al, ik ben een beetje, nou niet in paniek, want dit is natuurlijk gewoon oude jongens krentenbrood. Yeah. Maar er zijn ook luisteraars die niet vanuit Rotterdam komen. Die moeten ons ook gaan verstaan. Allereerst, hoe word jij het liefst aangesproken? Hij, hem, die dienst. Hij, hem, die dienst. Ja. Leg hij, hem, begrijpt de meeste mensen wel, die dienst. Leg het uit. Ik identificeer me als non-binair, dus dat betekent dat ik me niet per se man of vrouw voel. Ja. Maar ik voel me wel mannelijk. Dus mijn expressie, hoe ik aan de buitenkant mezelf vertoon, is wel, zie ik zelf als mannelijk. Dus daarom vind ik hij, hem prettig. Maar ik voel me niet 100% een man. Nee. En dat heeft voor mij, duurde dat even om uit te vogelen van hoe dat dan in elkaar zit. En toen kwam ik eigenlijk op Instagram kwam ik non-binaire mensen tegen. En toen dacht ik, dat was het. Maar hoe lang is dat geleden? Dat je dat besef had? Het non-binair gedeelte of überhaupt het gedeelte... Nou, is het non-binair? Ik denk dat het 2018 was. Toen had ik een collega van mij, hij is zelf transman. Daar had ik al vaker gesprekken gehad over transidentiteit en dat soort dingen. En ik was toen totaal nog niet uit de kast. En toen kwam ik, hij heet Sky, dus doet ook acteren. Ja. Toen zag ik hem dus bij Jurre Geluk voorbij komen met Jurre's Dates. Was volgens mij het eerste seizoen van Jurre's Dates. Ja. En toen was het dus het filmpje van Sky. En eigenlijk legt hij het exact hetzelfde uit als wat ik me voel. Ja, want die heeft dus ook, noemt zich transmasculien, maar wel nog steeds non-binair. En dat is ook hoe ik me identificeer. Ja. Ja, dus sinds 2018, 2019, toen was wel echt de knop van, oké, dit is dus wat ik ben. Maar toen was ik ook nog steeds naar helemaal niemand uit de kast. En echt alleen maar een handjevol mensen wisten het van mij, dat ik in ieder geval daarmee bezig was. En hoe moeilijk is dat? Hè? Ik ben homoman. Wat? Nee, grapje. Ja. Ik zeg altijd voor de grap, ze zien het niet aan mij. Ja. Maar dan moeten mensen altijd heel erg hard om lachen als ik dat zeg. Maar dat non-binair, dat is relatief nieuw. En stuit je op veel onbegrip? Nou, de term is nieuw, maar de essentie van non-binair zijn natuurlijk niet. Als je kijkt naar hele grote groepen volkeren die inheems zijn, bijvoorbeeld in Zuid-Amerika, maar ook zo in Azië, voornamelijk Zuidoost-Azië bijvoorbeeld, daar leeft dat eigenlijk veel meer. En juist door een soort van westerse kanon dat over verschillende landen heen is gekomen, hebben we eigenlijk alles binair gemaakt. Want bijvoorbeeld in de Native Americans bijvoorbeeld heb je Two-Spirited. Ja. Nou, dat is er al sinds de beginnen der tijd dat het er al is. Dus eigenlijk ook in folklore van Scandinavische geloofsovertuigingen bijvoorbeeld zit ook heel veel androgyne entiteiten en dat soort dingen. Dus zo nieuw is het niet. Nee, sterker nog, man-vrouw, dat is nieuwer dan gendervrij eigenlijk. Maar bijvoorbeeld Prince was bijvoorbeeld ook non-binair. En David Bowie was ook non-binair. Alleen toen was de naam er nog niet. Nee, was de naam er nog niet. Nee, want Prince heeft zelfs een liedje dat hij letterlijk zegt, I'm not a man, I'm not a woman. En dat je zegt. Ja, die heeft het meerdere keren gezegd. En mensen zeggen van een lekkere vent is dat. Ja, maar dat is eigenlijk heel gek. Want, en dat is ook, daarom vind ik het ook superleuk dat ik dit mag doen. Omdat ik eigenlijk ook te weinig weet. Ik hang echt aan je lippen, want ik denk, verrek. Dat is inderdaad zo. Ja, als je gewoon historisch en comparatief kijkt naar hoe we het over heel de wereld al hebben gedaan eigenlijk, loopt eigenlijk de westerse wereld qua identiteiten enorm achter. En is het enorm hokjesdenken geweest.
Dus om terug te komen op de vraag van hoe is het nou? Ik moet zeggen dat door social media is het een stuk fijner om in ieder geval gelijkgestemde mensen te vinden. En er zijn er ook heel veel groepen waar mensen elkaar kunnen vinden. Maar dat betekent dus ook voor dat er meer een lens op je staat voor mensen die nog niet klaar zijn voor het gesprek. Of het gesprek überhaupt niet willen voeren. En dat is soms wel... Ik zou niet zeggen lastig, want ik ben nu gelukkiger dan ooit. Dus schat, probeer me te breken, dat lukt toch niet. Dus er komt wel een andere soort lens op. Dus vaak ook wel, als er dan weer een nieuwsartikel van mij komt en dat soort dingen... dan merk ik toch wel met DM's dat er weer wat mensen zijn... die, weet ik veel, stront op hun brood hebben gehad of zo 's morgens... en dachten van, ik ga op hun brood? Ja, ik zou er zagrijnig van worden de hele dag... en vervelende berichtjes naar mensen sturen als ik dat heb gehad. Ja, maar dat is het. Ja, dat is de lelijkheid. Ja, en ook het feit dat mensen bewust energie inzetten... om lelijk te doen tegen andere mensen. Waar haal je de moeite vandaan? En het is natuurlijk reflectie van hun eigen rotleven, vaak. Ja, of eigen onzekerheden, denk ik vaak. Ja, tuurlijk. Ik denk dat heel veel mannen het heel prettig zouden vinden... als ze bijvoorbeeld een keertje een manicure zouden doen. Zeker als je zwaar werk doet... waar vaak vuil in je nagels komt, dat soort dingen. Dan kijk bijvoorbeeld naar mijn broer, hij is mig- en tichtlasser. Dus gewoon vaak vieze klauwen van metaal. Maar als hij gewoon af en toe een manicure zou doen... denk ik dat hij veel minder vaak last zou hebben van zijn nagelriemen. En dat hij veel makkelijker met zijn handen kan gaan werken. Ja, als we gewoon dat stukje, dat masculiniteit... een soort... macho uiterste is, als je daarvan weggaat. Weet je niet hoe relaxed dat is, joh? Ja, dat is het. Toch? Ja. Ja, ik snap het niet. Ja. Ik vind het heerlijk. Maar je bent nu echt een blij ei, weet je. Je bent vrolijk. Is het anders geweest? Ja, absoluut. Ja? Ja, absoluut. Ja. Ik ben eigenlijk het merendeel van mijn leven zwaar depressief geweest. En misschien trigger warning, maar ik ben ook suicidaal geweest. Ja. En ik zeg even nat vingerwerk, 5 jaar ben ik ook verslaafd geweest aan verschillende middelen ook. En dat is denk ik dat ik gewoon heel ongelukkig was met mezelf. Ja. En eigenlijk wist ik vanaf mijn 8e al dat ik in ieder geval geen vrouw was. Maar ik had er geen woorden voor en ik had geen omgeving die dacht van... joh, misschien is mijn kind anders dan mijn andere kinderen. Laat ik wat onderzoek gaan doen. Wat nu gelukkig wel gebeurt. Want het is gewoon... ja, ik kan het ze ook niet kwalijk nemen wat ze niet weten. Nee, weet je wel. Dus daar ben ik wel heel... Ja, 100%. Ja. En daar ben ik ook wel gewoon... daar heb ik gewoon sympathie en empathie voor... dat mijn ouders niet dezelfde middelen en tools hebben... als dat ik nu later voor mijn kinderen zou hebben. Ja. Maar... ik ben merendeels van mijn leven ben ik echt zwaar depressief geweest. Eigenlijk vanaf mijn 11e tot mijn 24e eigenlijk. En ik ben nu 28. Bizar, dus ben je echt zo kort maar eigenlijk. Ja, maar ja, ik heb het gevoel dat ik het ding aan het inhalen ben, joh. Ja, maar, zo voelt het echt. Maar heerlijk, toch? Ja, tuurlijk. Ja, ik geniet elk glas water. Ja, ik moet zeggen, ik heb liever een kavaatje. Maar ja, bij ieder slok water denk ik van... Jezus, ik leef nog. Hoe vet is dat? Ja, hoe vet is dat? Ja. Omdat je weet, je kent die andere kant. Je moet vechten voor iets. Ja. Je moet strijden. Ja. En dat je dan nu eindelijk op je plek bent. Dat je je lekker voelt. Ja, ik kan me eigenlijk als 10 had ik een soort van voortgenomen van... ik leef tot mijn 19e. Want dan kan ik op mijn 18e kan ik nog een keertje legaal naar de koffieshop... in plaats van gewoon illegaal wiet op straat kopen. Dacht ik, nou ga ik even een lekker jaartje nog genieten van dat soort dingen. En daarna trek ik zelf de stekker eruit. Wow. Maar volgend jaar word ik dus 29. Dus dan heb ik zeg maar dat eigenlijk 10 jaar overleefd. En ja, maar ik denk dat veel mensen zich erin herkennen. Ik ook absoluut herken het zeker. Ja. Alleen het is een andere zoektocht geweest. Maar jij hebt echt moeten strijden voor mijn gevoel. En dan is het als je er uiteindelijk bent, dan is het wel echt... Het voelt een beetje alsof ik gewoon 20 jaar lang heel nodig naar de wc moest en eindelijk kan ik gaan. Zeg maar, zo voelt het een beetje. En er is geen lekkerder gevoel dan dat. Dus nee, echt top. Gaan we. We gaan het hebben over je identiteit, over je levensverhaal en over je toekomstdromen. Nou, je hebt eigenlijk al best wel heel veel verteld. Hoe voel je je vandaag? Ja, lekker. Voel je elke dag als je opstaat lekker? Want dat zei je eigenlijk net. Dat elke dag een cadeautje is. Ja, cadeautjes. Ja, nou ja, ik moet zeggen, ik ben geen ochtendmens. Dus vraag het niet aan mij om 8 uur 's ochtends hoe ik me dan voel. Maar ik voel me wel goed, ja. Ik voel me echt heel goed. Ik zit heel lekker in mijn vel. Ik ben heel blij met mijn lijf nu. Dus dat is natuurlijk ook een dingetje dat dan altijd meespeelt. Maar ik leef gewoon lekker mijn levensschat. Ja, maar dat is het. Als mens, voor de mensen die je niet volgen, ik zou zeggen, ga je volgen. Ga Deen volgen, want het is echt een feestje. Want je legt in de kriek. Maar het is ook niet loos lachen. Je hebt echt een boodschap. En je weet, dit alleen al over waar je over praat. Dat je denkt, hallo,
You know, weet je wel? Ja, gelukkig. Maar dat is het. Het is zo fijn dat je een spokesperson bent voor zo'n grote groep mensen... Die eigenlijk anders uitgesloten worden. Dus dat is, je bent echt een voorbeeld. Echt, dat is fantastisch. Dankjewel. Je omschrijft jezelf als een genderbrutale boef. Ja. Wat betekent dat? Eén, dat gender echt een grapje is. Want het is gewoon een sociaal construct. Het is gewoon ook hoe we naar gender kijken over heel de wereld. Verschilt het enorm qua maatschappij, qua land. Maar ook soms in kleinere communities verschilt het ook enorm wat gender nou eigenlijk is. En ik vind dat mensen meer met hun gender mogen gaan spelen. En ik probeer eigenlijk de brutaliteit van gender is een grapje... eigenlijk naar mensen over te brengen van... joh, neem het allemaal niet al te serieus. Maar neem wel de mensen serieus... voor wie het serieus is. Dat is Want heel veel mensen zeggen van... ja, maar ik ben toch gewoon een man? Ja. En dat spelen met gender, hoe bedoel je dat? Nou ja, bijvoorbeeld, ik heb vorige week voor de eerste keer mijn nagels laten doen. Ja. En voor mij, voordat ik in transitie ging... was dat een hele erge euvel, terwijl ik het heel leuk vond altijd. Mijn zusje, die heeft gewoon een specialistenopleiding gedaan. Dus die vond het altijd heel leuk om te tutten. En als ding heeft het ook heerlijk om te tutten. Alleen, het voelde een soort van zoiets van... als ik dit nu doe, dan bevestigt het inderdaad... dat ik inderdaad wel dan maar een vrouw ben. Snap je? Maar dat is al die genderconstructen waarmee we worden opgegroeid. De hokjes, waar heel erg instrument van... we moeten dit, we moeten dat... Dus dat was voor mij dat ik van de week gewoon lekker mijn nagels ging doen. Voor de allereerste keer in mijn leven, zeg maar echt serieus gaan doen. Ja, dat vond ik echt heerlijk. En zo probeer ik er ook een beetje met mezelf ermee te spelen. Met kleding, met alles. Met het expressiegedeelte voornamelijk. Want qua identiteit, qua hoe ik me van binnen voel, denk ik niet dat er heel veel speling is. Maar welke expressie denk ik wel. Maar ik denk dat ook heel veel mensen dat hebben. Dat er bijvoorbeeld cisgender vrouwen... dus zijn vrouwen die met het vrouwelijk geslacht zijn geboren... en zich ook vrouw voelen. Ja. Dat er ook cisgender vrouwen zijn die het heel lekker vinden... om te zwemmen met een zwembroek aan. Zijn ze niet opeens een man? Nee, ze vinden gewoon een zwembroek gewoon chill. Is gewoon lekker, en het heeft zakken. En geen enkele vrouwenbroek heeft zakken op een of andere manier. Dus het is heerlijk als ze dan gewoon lekker een kort broekje... of een zwembroekje aan kunnen trekken. En ik vind hetzelfde ook met cismannen, met cisgender mannen... dat als zij... ik wil het een beetje leg even uit, voor heel veel mensen weten echt niet wat een cisman is. Ja, dus een cisman, wat ik net zei, cisvrouw. Een cisgender man is dus een man die als man met mannelijk geslacht geboren is... en zich ook man voelt. Ja. Er zijn heel veel mannen die moeite hebben met hun lengte. Zo ik ook. Ja. Schat, trek die hakken aan. Exact. Ja, ik bedoel, hakken zijn oorspronkelijk gemaakt voor mannen. Eigenlijk. Dus in de 17e eeuw liep elke vent op een hak. Ja, en dan was het heel raar als vrouwen een hakken droegen. Want dan dachten ze van, oké, genderbanning, I love it for you. Maar maar het is eigenlijk, wat je zegt, is echt dus zo snap je, waar. dus wat ik bedoel met al die genderconstructen en dat soort dingen... en maatschappelijke constructen die we hebben. Mensen die zeggen altijd, ja, maar dat is altijd al zo geweest. Maar dat is niet zo. Het is een soort van beeld dat je hebt gekregen omdat jouw omgeving er zo uitziet. Doordat je denkt dat er altijd mensen zo zijn. Mensen zijn maar hetero, mensen zijn maar cisgender. Mannen zijn mannen en vrouwen zijn vrouwen. Punt, dat is niet waar. Misschien in jouw omgeving is dat misschien zo. Dat kan natuurlijk. Alleen dat betekent niet zo dat de rest van de wereld dat ook is. En mensen zitten wel in hele kleine bubbeltjes. Absoluut. Weet je, ik moet eerlijk zeggen, ik ben homo man. Maar ik heb heel veel hetero's vrienden om me heen. Dus ik zit niet heel erg in de scene, maar ik vind het wel interessant. Ik hou van paradijsvogels, weet je wel. En ik vind het heerlijk, want ik zag inderdaad die nagellak en ik het klopt, maar het klopt ook gewoon. Het past bij wie je bent. En heel veel mensen, die willen wel. Ik zie ook heel veel mannen nu ineens, hele stoere mannen met nagellak op. Dat vind ik dus heel lekker. Ja, vind ik ook om gewoon het taboe te doorbreken, dat het... Ja, maar ook tegelijkertijd, schat, het is nagellak. Waar hebben we het over? Ja, maar maar het is wel echt... Hoe groot is het percentage, denk je, wat onbegrip heeft? Wat denk je? Nou, ik denk dat het heel erg aan ligt waar je bent, denk ik. Ja. Want Amsterdam wordt bijvoorbeeld gezien als de meest tolerante stad. Dat is ook de plek waar de meeste aanvallen op queer mensen gebeuren. Ja. Dus ik denk dat je het naast elkaar moet zetten. Maar ik denk dat het meer tijd is voor een sociaal-maatschappelijke shift. Waarbij we het gaan hebben over opvoeding. En ik vind dat er een soort apart vak moet komen op de middelbare school bijvoorbeeld, dat soortgelijk is aan maatschappijleer. Ik denk dat het heel goed is dat als er een soort van levenslessenles komt, waarbij je dus praktische dingen over het leven leert, maar dat je ook bijvoorbeeld leert
hoe heb ik een empathisch gesprek? Hoe bied ik mijn excuses aan? Want heel veel mensen weten niet hoe ze hun excuses moeten aanbieden. En die hebben problemen op hun werk, op school, met partners, met familieleden. Alleen maar omdat ze nooit aangeleerd zijn hoe je je excuses op een goede manier moet aanbieden. Of op een fijne manier. Dus ik denk dat het heel goed is als er gewoon zo'n stramien komt, waarbij we kinderen aanleren dat sommige mensen anders zijn dan jij. Ja. En dat je alleen maar kan zeggen, oh, wat interessant, dat wist ik niet. Maar nu weet ik het wel. Dankjewel dat je het wilde delen. Precies. En dat is zo'n klein... Het is een heel kleine... Maar wat zo'n op sociaal-maatschappelijk vlak maakt dat een enorm verschil. Absoluut. En ik denk dat we dat gewoon echt nodig hebben. Dat we gewoon... En dan denk ik dat je het voornamelijk moet focussen op middelbare scholieren. Omdat met jongere kinderen zijn mensen toch eens iets van... Oh, ik wil niet dat mensen dingen... Mijn kinderen... Wat nu speelt, hè? Ja. Die denken van ja, je gaat onze kinderen een beetje gek lopen maken. Maar wij zijn alle twee in een hetero wereld opgegroeid. En we zijn er niet meer hetero op geworden. Kan ik je vertellen. Nee. Niks van overgebleven. Nee, maar helemaal niks kan ik je vertellen. Maar echt zero. Ja. Wat betekent voor jou het zijn van je true self? Ik denk dat je het onvoorwaardelijk jezelf mag zijn. Dat de waarde is van je true self. En dat je dat gewoon mag ontwikkelen, mag meespelen. Ik denk dat we allemaal een tienerfase hebben gehad... waarbij ik was namelijk een emo in mijn tienertijd. Oh, echt waar? Ja. Echt waar? Ik ga geen foto's laten zien. Nee, ja. Dus ik denk dat het heel normaal is om fases te hebben met je expressie. Ik denk dat iedereen dat heeft. Want anders zou mijn moeder er nog steeds uitzien als een Spice Girl... als ze nog steeds dezelfde stijl zou hebben uit de jaren 90. Dat is het toch? Ja. Je groeit. Ja. Je ontwikkelt jezelf. Ja, en dat is met smaak, dat is met... Dat begint met... Dat is al kleding, alles. Ja, 100%. Ja. Ik denk dat we daar gewoon wat meer ruimte en speling in mogen geven. En heel veel mensen hebben bijvoorbeeld moeite met dat trans mensen operaties doen... om hun lekker te voelen in hun lichaam bijvoorbeeld. Terwijl de meeste genderbevestigende operaties... dus zeg maar operaties die je kan doen... om je mannelijker, vrouwelijker of juist androgyn te voelen... dat wordt het meest gedaan door niet-trans mensen... Inderdaad. Haartransplantaties, BBL's, neuscorrecties. Lippen, botox, dat hele shebang. Ja, schat, ik kan de Veldmankliniek kan ik niet inlopen om een mastectomie te krijgen. Dat kan niet, maar ik kan wel meteen voor een borstvergroting. Dan hoef ik niet naar de huisarts en dat soort dingen. Daar heb ik nooit over nagedacht. Ja, cisgender mensen, dus niet trans mensen, die maken veel meer gebruik van genderbevestigende operaties, middelen en dat soort dingen... dan dat trans mensen doen. En dan, als je dan hebt over be your true self... diezelfde message die ze naar trans mensen sturen met... als je dingen aan jezelf moet veranderen... je moet gewoon leren van jezelf te gaan houden. Schat, begin bij jezelf. Ja, begin bij jezelf. Ja, maar ik heb hier nog nooit over nagedacht. Ik heb nooit mezelf laten doen natuurlijk. Helemaal niks. Nee, het is helemaal puur natuur. Maar bizar... Eigenlijk, want jullie hebben altijd voorgesprek nodig en de psycholoog en heel de mikmak. Ja, maar dat kan, want dat zijn geen trans mensen. Dus dat is toch heel mensen weten vast wel dat er een operatie aan te pas komt en dat soort dingen. Dus ook bijvoorbeeld, heel veel mensen hebben het vaak over spijt bij transities. Dat is een soort dog whistle bijna, dat er in het leven wordt gestuurd om de belevingswereld van trans mensen kleiner te maken. Dat je soms ook denkt van, schat, ik heb de tijd niet voor deze onzin. Ja. Dus heel vaak hebben mensen het over spijt bij operaties voor trans mensen. Dat ze bang zijn dat mensen dan spijt krijgen. Maar een knieoperatie, dus zeg maar zo'n meniscusoperatie... spijtpercentage is 60%. In het Erasmus gaan ze gewoon door, hoor. Ik heb dat, maar dit is zo... ik moet het googlen, hè? Nee, maar dit is zo belangrijk. Daarom is deze podcast is ook zo belangrijk. En daarom is die zichtbaarheid en jouw les zo belangrijk. Want ik heb daar nog nooit over nagedacht. Ja, ik probeer altijd alle dingen waar queer mensen tegenaan te lopen... te laten zien dat niet-queer mensen... eigenlijk tegen hetzelfde aanlopen. Alleen er zit een hele andere soort lens op. En er zijn geen wetten die voor jou bepalen... of jij bepaalde dingen mag doen. En die zitten er wel op trans mensen en intersex mensen. Ja. Dat is de ene alleen op vrouwen, intersex mensen en trans mensen. Daar zijn de wetten voor. Maar over mannen, er is geen enkele wet. Daar ligt een wetboek trouwens. Kunnen we even kijken. Wel een hele dikke pil, Ja, maar er staat niks in over iets wat met mannen te maken heeft. Er staat niks in over sterilisatie, bijvoorbeeld bij mannen of whatever. Of
Bij heel veel vrouwen bijvoorbeeld voor 40 wordt de baarmoeder bijvoorbeeld niet eruit gehaald. Terwijl ze bijvoorbeeld helemaal geen kinderwens hebben. En bij vrouwen is het altijd, nou, denk er nog maar eventjes over na. En dan heb je cis-mannen en die kunnen gewoon een vasectomie... op hun 18e mogen ze al een vasectomie nemen. We gaan door naar de volgende vraag. Af en toe sta je ook voor de groep en leer je mensen van alles over gender, identiteit en diversiteit. Ja. Wat is de meest gehoorde vraag? Ik moet zeggen dat het heel erg verschilt. Want soms sta ik voor een groep mensen die er al wat van af weten. En soms sta ik voor een groep mensen die echt helemaal niks over niks weten. En ik probeer wel altijd alles wat ik doe heel erg aan te passen op het niveau van de groep die ik heb. Dus ik vraag altijd, ik doe heel veel werk eigenlijk. Maar wat ik vaak krijg is, hoe kwam je erachter? Ja. Bijvoorbeeld, van hoe kwam je erachter dat je in ieder geval geen vrouw was, bijvoorbeeld. Ja. En wat zeg je dan? Dat ik op mijn 8e werd ik eigenlijk heel bewust van genderrollen. Eén, omdat ik op scouting zat. Mijn oudere broer die ging naar de jongens en ik ging naar de meisjeskant. En ik wilde klauteren. Ik heb 5 jaar op scouting gezeten. Ik weet nog steeds niet hoe ik een boom in kom, hè? Ja, dus je mocht die boom ook helemaal niet inkomen, joh. Ja, ik vond het heel leuk om lekker kijken. Nee joh, ik wilde gewoon lekker inzitten, boekje lezen, dat soort dingen. Ik heb het nog steeds niet gedaan. Het staat echt op mijn bucketlist. Leren boomklimmen. Ik heb zelfs, mijn vrouw en ik hebben speciale wandelschoenen voor de Veluwe. Ik heb filmpjes dat wij proberen in bomen te klimmen. Ik weet niet hoe mensen dit doen. Ik weet het niet, maar goed. Gesprek voor een andere keer. Maar ik heb serieus, ik heb ook nog nooit geleerd om in een boom te klimmen. Maar ik heb ook nooit de behoefte gehad om in... Wij gaan dit leren. Ja, maar jij is niet eerlijk, want jij bent 2,80 meter. Dus, en ik ben 30 centimeter. Nee, maar wij mogen toch... Ik had wel een opstapje. Eén klein opstapje. Nee, schat. Dus vanaf 0 naar de boom in. Ja. Mensen doen dit. Wij gaan dit leren. Wij gaan in de boom klimmen. Maar goed, hè? Scouting. Ja. Maar oké, dus dat is de meest gehoorde vraag die jij krijgt. Wanneer kwam je erachter? Wat zijn nog meer vragen? Er zijn ook mensen die dan toch het gesprek willen sturen naar een stukje spijt. Dan ben je bang dat je er geen spijt van krijgt. Ja, dat begrijp ik echt niet. Dat je dat durft te vragen. Nou, ik denk dat het dus mensen zijn die zelf heel snel spijt krijgen van dingen die ze doen. En dat ze denken, jeetje, dus deze persoon... is dan op jou. Ja, en dat is, jezus, deze persoon heeft zo'n grote keuze gemaakt om dat traject in te gaan. En ik ben al bang als ik, weet ik veel, cola in mijn tas stoppen en dan gewoon het is schut. En snap je, whatever. Dus ik denk dat het heel erg te maken heeft met mensen die heel erg onzeker zijn over het maken van hun eigen keuzes. Dat ze daarom niet kunnen inleven in een ander die heel zelfverzekerd is over bepaalde keuzes. Ik ben super slecht in dingen kiezen. Vaak in een restaurant. Lot kiest gewoon voor mij. Want ik weet gewoon... En zij weet wat ik lekker vind. Ja, en klaar. Snap je? Makkelijk. Maar dit is de makkelijkste keuze. Niet qua daadwerkelijk doen. Maar zeg maar wat ik wil. In ieder geval weten wat ik wil. Is dit het makkelijkste wat ik ooit heb gedaan. Ik heb 5 vervolgopleidingen gedaan. En ik zit nu pas op de goede. Snap je? Ja, daar heb ik spijt van. Dat ik niet langer heb nagedacht over welke opleiding ik wilde doen. Daar heb ik spijt van. Maar mijn transitie echt niet. Maar dat is wel een vraag die dus heel vaak voorkomt. Ja. Wat is de moeilijkste vraag die je ooit hebt gekregen? Waarvan je dacht, zo, deze... Toevallig vorige week heb ik hem gehad. Toen had ik een lezing queer communicatie met je kids gegeven. Was heel erg leuk. Er zat dus iemand bij en die zei... ja, ik heb een familielid en zij is dus een transvrouw. Wel wat ouder, dus volgens mij was ze richting tussen de 30 en 40... wat zeg maar ouder is ten opzichte van alle trans mensen... die je nu voornamelijk in media ziet natuurlijk. Ik bedoel, Nick Tutorials is letterlijk even oud als ik. Torne Vries is even oud als ik. Noah is ietsjes jonger dan ik. Ja, maar dat is in principe... dus ze is wat ouder en ze zeiden van... ja, jij hebt natuurlijk jouw ware al gevonden. Alleen zij voelt zich heel eenzaam in haar liefdesleven. En hoe vind je de ware? En ik dacht, schat, niet-trans mensen hebben al moeite met de ware zoeken. Hallo, hier, ik heb hem, ik ben 47. Ik heb hem ook nog niet gevonden. Nou ja, dus het is gewoon heel... maar dat heel even, want nu stip je het aan. Want jij hebt wel de ware gevonden. Absoluut. Ja. Maar jullie zijn toch een match? Dat is toch van bovenuit geregeld? Ja, dat is echt niet normaal, ja. Ja, we hebben ook, toen we elkaar voor de eerste keer in het echt zagen... Ja, want vertel heel even kort. Ik ga even heel kort, ja. Want je bent met Lot van Eyck. Fantastisch wijf. Ik ook. Ga je stuk. Maar ze heeft me 2 weken geleden zo laten huilen. Ik voelde me echt ook suf. En toen zag ik er en dacht ik... Fuck, wat ben je goed. Ja. Want je inspireert. Maar ik heb dus inderdaad gelezen... Jullie hadden eerst al contact gehad... voordat jullie elkaar live zagen. Ja, ik was in haar DM's geslide. Ik was terug uit Suriname door corona. Ja. En toen had ik dus met mijn beste vriendin afgesproken... en zeg,
dit wijf moet je volgen. Zij is zo leuk. Ze is gewoon letterlijk jij, maar dan gewoon fat femme, bad bitch, baddie. Hè? Ja. En dus ik te volgen. En toen had ze op een gegeven moment een post gemaakt met get ready to see this on your billboards. Toen had ik haar eigen post naar haar gedM'd en gezegd, nou, ik ben wel ready hoor. En toen gingen we babbelen. Ja, smoetpapa, hè, heb je het wel. Ja, maar je bent echt een smoetpapa. Zo. Ja, dus toen leuk zitten babbelen en zo. Nou, toen een paar dagen later hebben we 24 uur met elkaar gefacetimed. Ja, dat hoorde ik. En toen dus onze eerste date had ik helemaal geregeld. En ik denk dat dit hem is. Dus ik dacht, ik wil jou op een plek ontmoeten in Rotterdam dat heel iconisch is. Waarbij we dan iedere keer als we door de stad heen lopen denken, ja, dat wat is de plek. Ja. Kabouterbuttplug. Dat is de eerste plek. Ik wilde dat het zo'n iconische plek was. Voor de mensen die denken, waar hebben zij nou over een buttplug? Ja, wordt wel heel queer nu. Maar we hebben in Rotterdam Santa Claus. Dat is van Peter of Paul McCartney? Ja. McCartney? Nee, Paul McCartney. Ja. Die maakt hele stiekem funzige standbeelden. En dat is bij hele vette kunsten maakt hij. En die staat dus een kerstmannetje met een gigantische buttplug in zijn hand. Ja, en heel veel mensen zeggen, nee, het is geen buttplug. Dat is gewoon een kerstboompje, want dat is de kerstman. Maar dat is die het komen niet uit Rotterdam. Die komen niet uit Rotterdam. Voor alle mensen die het willen zien op de hoek, Mauritsweg, Nieuwe Binnenweg. Ja, Eendrachtsplein, uitstappen. Precies, je kan er niet uitstappen. Je kan er niet missen, hij is heel groot. In deze podcast proberen we een beeld te schetsen van de Pride side. Zoals we allebei weten zitten er mooie kanten aan, maar ook hele vervelende kanten aan de levens van de mensen uit de queer community. Hoe zien jouw Pride sides eruit? Nou, ik ben heel erg blij in ieder geval dat de queer community in ieder geval in Rotterdam een stuk intersectioneler en diverser aan het worden is. Ja. In Amsterdam heb je bijvoorbeeld Pondy Pride. Dat is een black-focused Pride community. Is dat eigenlijk ook allemaal leuke feesten organiseert. En dat is eigenlijk waar we enorm tekortschieten in Rotterdam. We zijn een van de meest diverse steden van Nederland. Ja. We zijn absoluut een metropool. We zijn een wereldstad. En toch is er eigenlijk heel weinig, maar waar queer mensen naartoe kunnen gaan. Zeker als je ook kijkt in het huidige medialandschap, wat er allemaal gebeurt in verschillende steden. En ik snap dat Rotterdam echt wel moet gaan bijpoten. Maar ik ben wel heel erg trots op de community die elkaar toch kan vinden, ondanks dat er weinig plekken zijn om naartoe te gaan die ook nog eens laagdrempelig zijn. Ja. Want alle plekken die we eigenlijk hebben in Rotterdam zijn heel zichtbaar bijvoorbeeld. Dat is wel typisch queer community. We vinden elkaar toch weer. Maar echt. En of het nou een online spaces of offline spaces zijn. Het is echt wel, we vinden elkaar toch wel weer. En als je dan door een park loopt en dan zie je een grote groep queer mensen met elkaar picknicken. Dat is toch te gek. En vroeger zou ik dat niet durven bijvoorbeeld. Om gewoon met een grote groep queer mensen te gaan picknicken. Ik voel mezelf heel erg veilig. En ik ben ook mezelf heel erg bewust dat door mijn bekendheid dat mensen anders reageren. Want ik ben ook heel vaak uitgekafferd vroeger, vertering, homo, noem maar op. Ik heb er eigenlijk nooit last van gehad. Maar wat je zegt, echt gelukkig. Ja, want als ik nu zo... privilege om rustig door Rotterdam te kunnen lopen. Maar echt. Maar dat is het. Want ben je wel eens bang? Ook wel eens gehad dat iemand om me spuugde of zo. Of dat iemand zijn hand doormidden, mijn handje vasthouden, dat iemand hand er doorheen deed. Gewoon achterlangs lopen, daarna langslopen en daarna een scheldwoord zeggen en dan doorlopen. En dat soort dingen. Ja, ik heb wel een fair share van dingen vroeger in ieder geval gehad. Ja. Nu loop ik wat zelfverzekerder en ben ik er ook iets minder vatbaar voor. Maar ik ben ook wel bewust van het privilege dat komt omdat ik wit ben. De meeste mensen mij nu zien als man of mannelijk. Ja. En dat is een hele andere belevingswereld. Ik heb nu veel minder last van discriminatie als ze niet weten dat ik trans ben, dan in de tijd dat ik openly queer vrouw zeg maar was. Ja. Ja, schat. We moeten door. We moeten echt door. Ja, maar dat is het. Dat is zo mooi dat je het zegt. We hebben hier toch geen tijd voor. Nee, en dat is het. Je maakt het groter door er nog meer. Maar daarom ben ik blij dat dit er nogmaals is. En dat jij dus echt mensen dit ook kan uitleggen. En ik hoop echt dat het aankomt. Het raakt mij echt. Ja, want, gelukkig. Zo stom dit. Is er helemaal oké? Mhm. Wil je het even over hebben? Wat er doorheen gaat. Nou, weet je, het raakt mij gewoon. Ik vind jou zo'n coole gozer. En het eerste wat je ziet bij jou is lol. En als je dan...
wat je net zei, je praat zo mooi en zo goed over je gevoel en intelligent, dat ik denk, als ik dan hoor waar je doorheen bent gegaan, dan heb ik een soort van, dat implodeert in mijn hoofd. Ja, Lot heeft dat ook altijd, hoor. Dus het is niet gek, het is gewoon empathisch naar een ander en dat je denkt, ik had het anders voor je willen zien. Dus het is niet heel gek dat je dat en daarom ben ik zo ongelooflijk, ik kan zeggen fucking blij, zeg ik het alsnog. Ja. Nee, ik ben ongelooflijk blij om te horen dat je dus nu je zo lekker in je vel voelt, dat je de hele wereld aan kan. Ja, weet je wel? En dat wil ik ook. Dat wil je ook. Maar en ook, je hebt dat stuk, dat stuk ellende heb je meegenomen. Dat loopt hand in hand met jou. En daardoor kun je dit doen. Ja, absoluut. Dus je hebt ook misschien die rottijd mee moeten maken om zo sterk je uit te komen. Dat is echt chapeau, denk ik. Wat ik nu probeer is juist die kracht die ik eruit haal om voor te zorgen dat er geen kleine Deen meer rondloopt. Straks. Nee, maar dat is het. Want er lopen miljoenen kleine Deens rond, hè? Ja. En die hebben 20 jaar geleden geen rolmodel gehad. Nee, die dachten, wat moet ik? En die hebben ook de suïcidegedachte gehad en alles. Ja. En als ze nu zien, het komt goed, kijk, Deen lacht, is blij, heeft de liefde gevonden. Gewoon lopende succesverhalen. Fuck, wat lekker. Ja. En nu je bent aangekomen op dit punt. Hè? Je bent nu op een punt waar je je lekker voelt. Je bent volwassen, je hebt een geweldige vrouw, laten we wel wezen. Je bent aan het studeren en werken tegelijk. Ja, schat, ik ben moe. Wat is ik ben moe. Chronisch moe nou. Ja, ik ben wel toe af zo'n vakantie, moet ik zeggen. Ja, dat begrijp ik. Maar nog maar 1 jaartje. Waar ga je naartoe? Wat is je doel? Wat mijn toekomstdoel is? Ik ben bezig met een kinderboek schrijven, bijvoorbeeld. Wauw. En dat gaat over genderexpressie. En dat gaat dan over het verhaal dat ik vroeger als kind het shirt van mijn oudste broer heb gepikt. En dat iedereen in het gezin heel boos werd. En zei, je hebt jongenskleding en je hebt meisjeskleding. Dit is het shirt vandaan, dus blijf met je klauw vanaf. En dat was eigenlijk niet een les van blijf van elkaar spullen af. Maar voor mij bleef het heel erg hangen van, ik mag dit soort dingen dus niet dragen, want ik ben een meisje. En daar wil ik zeg maar een kinderboek over schrijven, dat je gewoon heel veel ruimte moet geven aan je kinderen. In het ergste geval houden ze een goede kledingsmaker aan over. Dat ze heel veel hebben gewisseld van kleding, toch? Ja. Dus dat vind ik van wel. Ik bedoel, als je kinderen gewoon veel meer expressie geeft, dan krijgen ze gaan ze weer groeien, tuurlijk. Veel leukere kledingstijl. Als je jongetje meisje kleding loslaat, het is kleding, waar heb je het over? Ja, maar als je je kind de vrijheid geeft op al best een jonge leeftijd. Om creatief, expressief te zijn. Dat is het grootste cadeau wat je kind kan geven. En er is geen enkel onderzoek die zegt dat het negatieve impact heeft van de ontwikkeling van je kind door ruimte te geven voor genderexpressie en creativiteit. Er is geen enkel onderzoek die dat tegenspreekt. In de afgelopen, wat is dat nu? Ik denk 40 jaar of zo. Sinds de jaren 80 hebben ze al onderzoeken naar gedaan. Omdat toen dus heel die stroming kwam van androgyn Skunk en Nancy bijvoorbeeld. Dat was natuurlijk ook een hele... Ook spelen. Ook enorm spelen. Grace Jones bijvoorbeeld, ook een heel goed voorbeeld van iemand die er al mee speelde. Ja. Dus eigenlijk sinds de jaren 80 doen ze daar ook al onderzoek naar of dat dus impact heeft dat mensen Freddie Mercury zo zagen op televisie en dat soort dingen. En dat is het. Iedereen zegt, Prince, Freddie Mercury, fantastische artiesten. Ja. En maar als het Jopie van de straat is, dan hebben ze er moeite mee. Ja. Dat is toch raar? Ja. Hey, onlangs wonnen jullie een award voor de meest inspirerende mensen op het gebied van queer joy. Wat is het voor jou, queer joy? Queer joy voor mij is echt helemaal jezelf zijn. Ja. Ja, queer joy is echt liefde zien. Dus partner of partners van queer mensen. Om ze dan bij elkaar te zien. Dat is heerlijk om te zien. Maar het is soms ook... we hebben wel eens een foto gemaakt met Tank bijvoorbeeld. En dat is gewoon een goede vriend van mij. Voor mij is het echt thuiswedstrijd. Maar dan zitten we samen foto's te kijken. En dan legt die dienst hoofd op mijn schouder. En dan denk ik, dat is gewoon je gekozen familie. Die je erbij krijgt. Ja, en dat is priceless, hè? Maar dat is echt priceless. Is er een specifiek moment te benoemen waarop je besloot, ik ga me meer uitspreken? Want het feit dat je voor jezelf... je kiest voor jezelf. Hè? Je weet, oké, ik ben non-binair. Ik ga die kant op. Hè? Maar wanneer is het punt gekomen dat je denkt, maar ik wil er ook iets mee doen, iets mee bereiken? Ik denk door wat mijn moeder voornamelijk tekort kwam. Dus dat zij gewoon eigenlijk niet zo goed wist wat ze met mij aan moest. Voornamelijk omdat ik al een volwassen kind was dat uit huis was. Dat dan in transitie gaat. Dus dan zit er natuurlijk heel veel afstand tussenin. Ja. Maar mijn moeder die viel eigenlijk in een soort van informatiekloof.
wat moet ik met mijn volwassen kind aan? Want er zijn dus wel heel veel groepen voor ouders van minderjarige kinderen. Ja. Dat wel, alleen dan gaat het meer over van... oh ja, de peuterjuf die heeft weer verkeerde dingen tegen mijn kind gezegd... en dat soort dingen. Ja, dat zijn helemaal niet de dingen waar mijn moeder tegenaan loopt. Dus het was eigenlijk een soort een beetje noodzaak. En ik denk dat ik heb Lotte enorm als inspiratie... hoe zij natuurlijk dingen teweeg wil brengen. En ik had gewoon zoiets van... ja, waarom ga ik ook niet gewoon mijn... kennis en alles inzetten om inderdaad gesprekken te gaan veranderen en kennis te delen. En nogmaals, ik ben er heilig van overtuigd dat je niet trans kan worden door van naar een transpersoon te luisteren. Anders had ik nooit de transitie hoeven gaan. Nee, maar houd toch op. Snap je? Ja. Dus sommige mensen zijn er bang voor toch? Dat het en ik kan daar gewoon zelf niet bij. Dus daar, dan heb ik een error in mijn hoofd en dan denk ik, maar ook dat is hetzelfde met toen ik... er zijn mensen op een coming out, die komen uit de kast. Ik ben homo, ik ben lesbisch, of ik ben non-binair of wat dan ook. En dan zeggen ze, ja, maar iedereen moet het maar accepteren. Ik heb het altijd al bedacht. Nee, je moet ook iedereen ook de ruimte geven. Ja. Jij hebt namelijk het al voor jezelf uitgezocht. Ja. Het gaat voor mij om een stukje tolerantie. En voor mij het belangrijkste wat daarin zit... is echt het stukje empathie. Ja. Het is zeg maar... je kan je niet in mij inleven... want je hebt niet dezelfde belevingswereld. Nee. Maar gelukkig heb ik ook niet jouw belevingswereld. Nee. Maar ik kan wel naar jou vragen luisteren, wat jou is. En het enige wat ik daarvoor kan hebben is begrip. Want ik kan niet voor jou bepalen wat jij voelt. En hetzelfde stukje respect en empathie... dat is gewoon iets wat ik terug verwacht... En vaak heb ik een ontzettend lang lontje... van hier tot over de Erasmusbrug heen. Oh, echt? Maar die is ook op een gegeven moment voorbij. Ja. Dus en daar bewaar ik mezelf ook in. En dat moet je ook echt doen. Ja. Zeker als je ook dit soort werk doet... dat je soms gewoon hele gekke of moeilijke vragen krijgt. Het lijkt me inderdaad... Het is ongelooflijk mooi. Ik ben gewoon trots op jou... terwijl ik je helemaal niet goed ken... dat je dat doet. Want ik word door deze podcast... ook elke keer zit ik in mijn hoofd van... ik doe dus eigenlijk te weinig voor de queer community... terwijl ik een heel groot platform heb. Nee, maar ik ben bloedserieus als je echt zoiets hebt van... Vind ik echt leuk. Ik vind het namelijk echt leuk. Want, en dat is ook... met humor kun je natuurlijk ook zoveel meer bereiken. Het is lijm. Dat is mooi dat je het zegt. Dus, want daarom hangen mensen ook... aan jouw lippen, ook aan de lippen die van Lotte. Maar ook, en ook die van jou. Oké, in principe. Ja. Dus daarom... Top, wij gaan zitten. Wij gaan echt zitten. Goed zo. In het voorbereiden van deze podcast heb ik een hoop geleerd. En ik ben me ook een hoop dingen gaan afvragen. Neem bijvoorbeeld het gegeven mannelijkheid. Ik had er eerlijk gezegd niet bij nagedacht... wie eigenlijk bepaalt wat mannelijkheid is... en welke rol het speelt in onze samenleving. Wat is mannelijkheid voor jou? Mannelijkheid is... of the eye of the beholder, denk ik dan. Dus mannelijkheid is gewoon... Je kan gewoon nagelaak op en je bent... een oerman. Ik ben niet minder mannelijk nu of zo. Dus ik denk dat je heel erg de distinctie moet gaan maken... van een mannelijke expressie en een mannelijke identiteit. Want identiteit is iets wat je van binnen voelt. Dus niemand kan daar iets over zeggen. Want als jij je mannelijk voelt, voel je je gewoon mannelijk. En qua expressie, dat is nog... Dan kan je zoveel leuks eigenlijk mee. En dat maakt je niet minder man. Ik bedoel, heel vaak met hetero huwelijken... dan hebben ze hun, hoe noem je dat, haantjesparty... hoe noem je dat, vrijgezellenfeestje. Je hebt altijd van die haantjes die oplopen in een haanparty. Maar vaak doen ze dan als grapje eigenlijk... de bruidegom in een jurk. Ja, dus... En niemand zal zeggen... oh, sorry mevrouw dat ik op je jurkje stond. Niemand gaat dat zeggen. Nee. Snap je? Dus ik denk dat mannelijkheid is heel erg iets wat van jou is, van jou zelf is. En hoe je dat uit, dat is nog meer van jou. Maar we hebben wel, ik moet wel zeggen dat we wel een mannelijkheidsprobleem hebben in Nederland. Dat is voornamelijk dat mensen heel erg bang zijn dat we losraken van mannelijkheid. En dat we daarom daar extra op moeten duwen naar echte mannen. En dat maar niemand kan vertellen wat een echte man is. Nee. Hoe je dan ook een echte man definieert... ik zou het ook niet weten. Nu jij dat zo zegt, zit ik ook te denken... ik ben een man, ik ben geboren als man. Ik weet door dit gesprek helemaal niet... of ik me mannelijk voel. Kijk, ik draag hakken, dat doe ik voor werk. Maar voel je daardoor minder man? Nee. Maar ik weet het, dus daar heb ik helemaal nooit over... Dus dat is het ook. Ik heb er nooit over nagedacht. Ja. Tot op nu dat ik denk... oh ja. Kijk, ik maak altijd de grap... ja, mij zie je het niet, hè. Maar weet je wel, en dan maken we een grapje van... maar dat is gewoon...
En makkelijke grappen ook. En nu denk ik, maar wat is dan mannelijkheid? Ja, het is heel goed om dat te gaan bevragen. Want dan kan je dus ook naar bepaalde denkstructuren in je hoofd gaan van... heb ik wel eens gehad dat ik het gevoel had dat ik me mannelijker moest opzetten? En dan kom je naar het stukje patriarchaat van... in welke zin is mannelijkheid onderdrukkend voor mij geweest? En dat is eigenlijk het mannelijkheidsprobleem waar we tegenaan lopen. Is eigenlijk gewoon het patriarchaat van... tot op welke hoogte heeft mannelijkheid mij onderdrukt in mijn gevoel, emoties, expressie, uitingen, relaties, dat soort dingen... Ik denk, dat is het. Ja, als ik daar mensen moeten het gaan bevragen bij hunzelf... van wat betekent mannelijkheid bij mij? En heb ik wel eens dingen niet gedaan die ik eigenlijk wel wilde doen... omdat ik bang was dat mensen mij daardoor minder mannelijk zouden zien? En dan denk ik, schat, trek die hakken aan en ren de Rotterdamse Marathon als je dan daar... Ja, maar dat is het. Ik zit nu ook te denken, ik heb ook wel eens gedacht... als ik dan een date had met een gozer, denk ik... ze vinden me natuurlijk veel te... En dan ga ik me anders kleden. Ja. En dat slaat dus eigenlijk helemaal nergens op. Heel veel mensen denken dat ook dat het patriarchaatprobleem... dat niet in de queer community is, maar dat is heel sterk aanwezig in de queer community. Dat is ook in de queer community enorm sterk aanwezig, Dus je hebt ook weer hokjes daarin. En dan denk twinks, otters, bears, schat, de lijst is eindeloos. Otters, ja. Wat zijn otters? Dat zit tussen twink en bear in. In het buitenland worden in een rap tempo wetten aangenomen... die echt heel slecht zijn voor transgender mensen. Ja. Hoe kijk je er tegenaan? Nou, dat is ik zou bijna willen schelden nu alsnog. Maar nee, ik denk sowieso dat het heel erg... in wordt gezet om mensen af te laten wijken van andere problemen. Dus ik denk dat het... Want waar gaat het eigenlijk over? We hebben het over 1% van... in Nederland zijn er maar 300.000 trans mensen. En 18 miljoen mensen, ja. Snap je wat ik bedoel? Ja. Lieve Deen, wat kan ik of mensen zoals ik doen... om die toekomstdroom te verwezenlijken? Om voor meer begrip te doen? Wat kunnen we doen? Dan ga ik toch mijn opa weer quoten. En dat is soms echt je bek houden en luisteren. Ja. Je hebt toch... iedereen heeft een andere belevingswereld. En dat betekent niet dat jouw belevingswereld minder wordt... omdat iemand anders een andere beleving heeft. Dat is een bepaalde wisselwerking dat erin zit. Want jij vertelt net dat jij je eigenlijk nooit echt onveilig hebt gevoeld in Rotterdam. Nee. Ik vertel dat wel. Ja. En het zou heel raar zijn als jij nu tegen mij zou zeggen... nee, Rotterdam is hartstikke veilig, joh. Nee, dat is bullshit. Dat is jouw beleving. Ja, dus snap je? Ja, dus om dat te verwezenlijken denk ik sowieso dat het heel erg goed is... om te accepteren dat andere mensen een andere belevingswereld kunnen hebben... En ik raad sterk aan dat als je bijvoorbeeld social media gebruikt... dat je dan kijkt, dat je een keertje in je tijdlijn kijkt... en dat je denkt, joh, hoe divers is mijn tijdlijn eigenlijk? Ja. Volg ik alleen maar witte mensen? Volg ik alleen maar mensen die niet gehandicapt zijn? Volg ik alleen maar mensen die hetero zijn? Alleen maar mensen die cis zijn? Alleen maar mensen die Nederlands spreken? Probeer je tijdlijn bijvoorbeeld wat diverser te maken. En dan merk je in één keer dat je... op hele... Ook gevoed wordt. Absoluut, ja, maar niet eens... Ik zou niet eens per se gevoed... maar meer dat je in aanraking komt met mensen... die niet per se dezelfde soort levens hebben als jij. Wat ervoor zorgt dat je veel makkelijker empathie kan tonen... voor mensen die niet jouw leven leiden. Want niemand leidt jouw leven. Nee, precies. Ja. Dat doe je alleen zelf. Ja. Nou, we zijn er. Wat goed. Ik wil je ongelooflijk bedanken. Je hebt mij heel erg geïnspireerd. Ik weet zeker ook de luisteraars die het horen. Je hebt ze laten lachen. En door die lach lijmen ze inderdaad. Ja. En dan ze hangen aan je lippen. En ik hoop zo dat al je dromen uitkomen. Maar dat chef jij gewoon. Gaan we lekker doen. Want dat manifesteren we en dat doen we. Dus ik wil je een hele dikke kus geven alvast. Een dikke kus aan Lot. Ik hoop dat we door middel van dit soort gesprekken... elkaar allemaal iets beter gaan leren begrijpen. En being your true self is natuurlijk priceless. En lieve luisteraars, vergeet ook niet te luisteren naar de Prideside aflevering van Mama Queen, Maria Lea en Gia Bab. Dankjewel, Deen.